Mexico, boom. En laten we direct beginnen. Wat was het hele deal met die naam Rondé eigenlijk? Het lijkt alsof jullie elke jaar bijvoorbeeld een andere naam gaan gebruiken. Vierkante, driehoekte, weet je. Wat is nou de whole deal, Rondé? Het is een achternaam van iemand. Dus er is een meisje die heet Rondé. Nee, het is gewoon een vriendinnetje van mijn huisgenoot. Wij hadden op een avondje waren we aan het kletsen en toen hadden we het over een naam voor de band. En toen zei ze op een gegeven moment van, ik vind Rondé heel mooi. Toen dacht ik, ja, dat vind ik eigenlijk ook. Ja, nou en klaar, boom. My Texaco, boom, boom. Het is trouwens ook een oud Grieks woord voor samenkomen. Samenkomen. Oh. Ja. En dat is echt wel heel lijp. Daar kwamen we later pas achter. Ja, als je samen, wij komen samen om muziek te maken. Dus dan is Rondé wel een goede naam. In jullie liedjes ook komt dat steeds vaak voor. Dat ik niet direct snap waarover het gaat, maar het is allemaal poëtisch. Dus is dat ook de bedoeling? Dat jullie liedjes een beetje vaag blijven? Nee, het is meer dat je... Het is open voor interpretatie. Ik denk dat het mooier is als je liedjes openhoudt en iedereen de kans geeft om zelf te zoeken wat ze willen in de muziek. Dus dat we proberen te doen. Dat is een beetje de doel. Krijgen jullie inspiratie ook van alles? Of is het gewoon meer jammen? Omdat ik heb wat liedjes dat ik graag jullie wil laten horen. Kijken als jullie wat inspiratie uit kunnen halen. Oké? Impossible! Nou jongens, jullie snappen het. Gewoon precies dat. Gewoon maak een nummer, laat het lekker herhalen. Iedereen is drunk, nobody cares, weet je? Love it, maar iedereen snapt het meteen. Ja! Dat is top. Doe op een notie, twee kleuren in een pattie. Maar jij bent in ieder geval, Ricky, de schoonheid van de groep, blijkbaar. Of niet? Jij bent de enige dame in de hele groep. Ik wil niet zeggen dat ik de schoonheid van de groep ben, ik heb ook vier hele mooie jongens. Ja. Bruin en wit, waar extra pit in zit. Maar je doet niet heel veel aan sexiness, heb ik genoteerd. Ik zie niet heel veel bar shaking, et cetera. Je bent heel rustig. Is dit jouw stijl? Ja. Gewoon een beetje, je denkt er zijn te veel dames die een beetje geil proberen over te komen. Als ik het betrek op mijn muziek, dan wil ik gewoon fucking goede muziek maken, maar wil ik het alleen over muziek hebben en niet over mijn uiterlijk. Ik vind dat de muziek moet spreken voor wat ik doe en niet hoe ik eruit zie. Klaar, bam. Duidelijk. Maar dat vind ik tof van jou, moet ik eerlijk zeggen. Gewoon, ik denk eindelijk eentje die de bars er binnen houdt, gewoon lekker. En jullie vinden dat ook fijn eigenlijk. Dan kunnen jullie concentreren op de muziek. Dan hoef je niet. Heb je dat gezien? Oh. Nou jongens, hoe voelt het nu om finally famous te zijn? Hoe voelt het? Ik wil niet echt. Nee? Het famous. Het is niet echt het famous zijn of zo. Maar het is meer gewoon, weet je wel, een soort van muzikale waardering krijgen. Ja. Door middel van de radio en nu dan. Bij Umberto Dans spelen, ja, dat is gewoon wel echt heel tof, omdat we het allemaal, weet je wel, zelf schrijven. Kijk, Umberto en zo, allemaal prima, maar ik heb 3000 vrienden op mijn Facebook. Dus jongens, dit is het dit top is dat je kan bereiken. Dit is echt aardig dat je blijft. Ja jongens, echt. Jullie hebben het gehaald. Het ziet er lekker uit, je lijkt heel lekker. Ja, Okay. Bumpy ride, you. Ken je dat? Tuurlijk. Heb je wat dingen uitgesproken op die nummer? Ik kom uit Bijlmer. Van Amsterdam? Ja, ik kom uit de echte. De Westside. Westside, maar. Maar was het die Bijlmer die ik in mijn hoofd heb, een beetje gangster Bijlmer? Of is het een rustige Bijlmer? Letterlijk een multiculturele samenleving. Gewoon alles is daar. Dat is de mooie woord en voor goed eten. Ja, dat is en goed eten. Heel goed gedaan. Nee. Goed gedaan. Echt mooi. Nee, ik vond het eigenlijk niet zo'n ghetto. Ik vond het heel leuk. Het was echt gewoon een soort van creatieve broeiplek waar ik terecht kwam. Heel tof. Moeten jullie nog omkleden of is dit de dress van vanavond? Dit is hem wel woord, dit wordt hem ook. Ja. Klaar. Dat is wel leuk als je een band hebt met jullie genre, et cetera. Dan is luxe allemaal niet nodig. Dan kan je alles zeggen van ja, zo hoort het. Ja, precies. Lekker nonchalant. Ja.
Je komt gewoon in vieze kleding zelf. En, oh, ja, zo hoort het. Ongedoucht zoals ik al. Ja. Nee, dat heb ik niet gedaan. Nee, natuurlijk niet. We zijn er bijna. We zijn er bijna. Maar toch niet helemaal. Mondje kaal. Oh ja. Ze drukken.